onderwaterpiraatjes, zeemeerminnen en maatjes. Ik verkoop geen praatjes, schip ahoy, wie gaat mee? Als een kei stoere kerel naar die wonderwaterwereld. Schip ahoy, onderwaterpiraatjes. Welkom in mijn duikschuit. Vandaag laat ik jullie weer een geweldig zeedier zien. En ook nu heb ik een raadseltje voor jullie. Ik denk dat het niet zo moeilijk is, maatjes. Hier komt het. Welk dier leeft zowel ter land als in de zee en draagt altijd een schild met zich mee? Ken je het antwoord? Juist, de schildpad. Zoals je kan zien heeft deze schildpad een groen schild. Dus is het, heel simpel, de groene schildpad. Deze schildpad ziet er heel oud uit. Ja, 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 ja. En dat kan ook hoor, want groene schildpadden kunnen meer dan 80 jaar oud worden. Zo'n oma schildpad wil ik wel eens met mijn eigen ogen zien. Geen tijd te verliezen. Hou je klaar en krijg alvast kriebels in je buik. Als ik aan deze hendel trek, dan neemt mijn schuit een... wij gaan duiken in de zee. Alle wind in de zeilen nog aan toe, we zijn er. Benieuwd of er al zeeschildpadden te zien zijn. Ik zie daar toch al een diertje aankomen. Het lijkt wel alsof het komt aangevlogen. Is het dan een vogel? Maar dat kan toch niet? Wat denken jullie, piraatjes? Bestaat dat onderwatervogels? Dat lijkt me heel vreemd niet. Moet ik even van dichterbij bestuderen. Oh nee, nu zie ik het. Ja, maatjes, dat is een groene schildpad. Hallo, ik ben groen. Zij is een van de grootste zeeschildpadden van de grote oceaan. Ze kunnen tot 1,5 meter lang worden. Dan raken ze nog net in jouw bedje. En ze worden wel 200 kilogram zwaar. Dat is nog zwaarder dan benen brokkenpap. Toch kunnen ze uitstekend zwemmen. Is dit nu schoolslag of vlinderslag? Schildpadslag natuurlijk. Met hun schild beschermen ze zich tegen vijanden, zoals haaien. Maar er zijn nog andere vissen die maar al te graag gebruik maken van het schild. Deze visjes bijvoorbeeld. Die gaan zich gewoon een beetje krabben aan het schildpadschild. Als het jeugd krab, krab, moet je krabben, ja krabben. Slim bekeken van die vissen. Maar onze schildpad laat zich door niets of niemand afstoppen. Ja, ze moet en zal haar tocht door de oceaan verder zetten, want ze heeft een heel speciale opdracht te vervullen. Zij is namelijk onderweg naar haar broedplaats om eieren te leggen. En dat doet ze op het strand. Om dat strand te bereiken zwemt de schildpad soms meer dan 1000 kilometer. Maar die lange weg is niet zonder gevaar. Want daar duiken enkele gevaarlijke zeerovers op. Haaien. Haai. De groene schildpad is normaal heel rustig, maar als er zoveel haaien rondzwemmen, wordt ze toch wel een beetje zenuwachtig. Gelukkig hebben de haaien vandaag geen trek in schildpad. Toch maar even kijken of er al land in zicht is, want daar is onze schildpad veilig voor die gevaarlijke haaien. Ja, ja, land in zicht. Haast je maar, schildpadje. Haast en spoed. Is zelden goed. De groene schildpad zoekt een rustig plekje op het strand. Daar graaft ze een kuil. Dat wordt haar nest. In dat nest legt de schildpad haar eitjes, 1 voor 1. En als die hele hoop eitjes gelegd is, dan verstopt onze slimme schildpad die eieren onder het zand. Zo kunnen de roofdieren die eieren niet opeten. Na een tijdje komen de jongen allemaal tegelijk uit. De schildpadjes proberen zo snel mogelijk de zee te bereiken. Hé, hey, oh,
Daar heb je een krab. Hé, hey, hallo. Hier. Oh nee, die valt de baby schildpad aan. Alle winterden zijn we nog aan toe, wat nu? De andere schildpadjes kruipen zo snel ze kunnen naar de zee. Kom op, kleine vriend. Onze schildpad laat zich niet zomaar doen, hoor, maatjes. Ach, verdorie, ik had net zo'n trek. En dan de redding, de oceaan. Nu kunnen de kleintjes groot worden en later zelf eitjes leggen. Veel plezier daar onder water, beste schildpadjes. En let een beetje op voor krabben en haaien. Volgende keer duiken we opnieuw naar de wonderlijke onderwaterwereld op zoek naar meer ongelooflijke onderwaterwonderen. Oeh, ja, voor ik het vergeet. Vissen hebben geen wc, dus plassen ze in de... Juist. Schip ahoy, onderwaterpiraatjes. Wij gaan